Andor, wat hebben we een emotioneel weekend achter de rug. Waar was het als een Savisa oer? Ja, wat maakt Joost Klein hier natuurlijk. Ja, Joost Klein. Maar dat doen we dan met de gasten hier aan tafel. Mijn onderoren Cambuur-legende Sander van der Heijden. En weer de haat van de scouting bij Cambuur. En tevens de zoon van de haattrainer Ruben de Jong. Maar dat zou dus Joost Klein. Oski van het Cambuurstadion. Misschien ook nog het Oski nemen de Kees van Wonderen in die dramatische wedstrijd. Die dramatische wedstrijd. En via het jeetje van die mem net. Van stress. Aan tafel. Heerenveen sluit de laatste thuiswedstrijd van dit seizoen af met een absolute wanprestage. De nummer 18, Vitesse, is mij 3-1 te sterk. En Cambuur na een vreed in een joen vol met emotie Oski van het eigen oude stadion. De wedstrijdje in Helmond Sport wie van minder belang en eindigen in 1-1. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Joen is dan de allerlaatste officiële wedstrijd van Cambuur in het oude stadion. De Katse viool, daar spelen we Joet om. Zit vaak in de shit. Het is Robert Rodriguez bij de 1-0. Wat een doelpunt van Vitesse. Allemachtig in de winkelhaak. Het gaat kut. Het is alles behalve een feestwedstrijd. Oh, trouwens een perfect doelpunt, Cees. Goeiedag. Een geweldige pegel is dat van die middenvelder van Helmond Sport. Het gaat kut. Kut. Ik ben running out of luck. Heerenveen verliest maar 1-3 van de nummer lijst Vitesse. En dat is Beskamse. Hier in het Cambuurstadion op Vretejoen. Zien mooie. Het is 4 minuten moet zien. En dan had Cambuur zijn allerlaatste officiële wedstrijd spelen in het oude stadion. Ja, en de heren zitten er weer klaar voor. Sander van der Heijden, Andor Faber en de hoofdscouting van SC Cambuur, Ruben de Jong. Welkom, heren. Is dit die allereerste televisieoptreden, Ruben? Denk het wel. Ja, ben je er klaar voor? Ja, zeker. Ja, zeker. want die Hoyt die draait zijn honden net voorom. Hè? Nee. Die laakt het om de media. Heeft je nog wat tips gekregen van die Hoyt? Nou, eigenlijk niet. Nee. Nee, hij zei gewoon lekker gaan zitten en gewoon lekker praten. Zo is het. Die Zo zal is het. zijn. Nou, ja, meer is het ook net, hè, Sander? Nee, moeilijker is niet. Nee, moeilijker is het niet. Nee. Want er is nou hard scouting, Ja. maar dan heeft een behoorlijke opwaardering gekregen, toch? Ik bedoel, er wist altijd analist. Analist, ja. Dit is nog een promotie, hard scouting. Ja, ik was analist en toen kreeg ik vorig jaar de rol van scout erbij. En toen werd ik eigenlijk na 2 maanden gevraagd of ik volgend seizoen, dus het komende seizoen, hoofdscouting wil worden. En dat heb ik gelijk ja op gezegd. Ik was wel een beetje klaar met analist zijn. Deed ik al een aantal jaren. Zit dus wat dicht bij het eerste alvertal. En dicht Ja. op het viewer. Klopt. En dat is nu wel minder. Maar ik vind het wel echt veel leuker. Ik ben Oké. veel op pad, veel wedstrijden kijken. Heel veel live kijken. Gesprekken met zaakwaarnemers. Eigenlijk elke dag, de hele dag bellen. Maar ik vind het wel echt een stuk leuker dan wat ik deed. Ja, nou eerst eventjes wel waarom naar Arun en Vreed. Want het was natuurlijk een legendarische wedstrijd. In alle opzichten een historische joen. Na 60 jaar Oski nemen van je eigen stadion. Elke keer weer erbij. Kampioen uit het verliezen. Ik had ze zien. Mohamed El Makrini heb ik zien. Drost heb ik zien. Michael Mols. Nou, die komt ook net alle dagen in het stadion. Nou, Jim wie een Drek en Andor, waar wie sto? Café Max Wal in Noordjek. Want, wat wie daar? Ik hier een volle belangrijke gebeurtenis. En dat wie? De Jitje van Usmem. Alsjeblieft. Nou goed zo jongens. We beginnen naar de stellingen. En dan komen we later altijd Op terug. op terug. Zo is het. De eerste is van Sandor. Het is triochte dat Henk de Jong zijn spelers zo lang beschermen het. Ja. Ruben. Met dank om in huid ben ik nou haat scouting bij Cambuur. Nee. Nee. Andor, de jeetje van Usmem is volle wichtiger als na 60 jaar Oski nemen van het Cambuurstadion. Ja. Sandor, Robin van Persie kon misschien beter voetballen, maar ik ben een betere trainer. Ja. Ruben, 2500 euro bruto voor een haatscouting vind ik een heel mooi salaris. Ja, in de KKD wel. Ja, oké. Inkel, hij zult er wel komen. En dan weer er al. En Andor, als verste volger van Cambuur ben ik blij dat het seizoen er nou definitief op zit. Ja. Ja?
Dan wist er wel even clear mooi. Nou ja, volgens mij de laatste wedstrijd, ja. Als je het volgend hoort net op, er komt over een hele naaie periode om, maar naaie spelers. Dus zal Ruben nu zijn vast volle meer hoe vertellen. Dus dat is ook wel een mooie periode. Maar ja, je vernaamde al een weekend. Hier onder ADO Den Haag dus wel dat het mijn Cambuur kleer weer. Ja. Trouwens, Sander, dat stadion, dat we nou Auski van naam hebben. Had je ook speciale gevoelens bij het Cambuurstadion? Ja, want het was de sfeer die daar eigenlijk altijd hing. Of het nou in een mindere periode ging, of Eredivisie, of een keer 14e in de KKD. Er heeft altijd een sfeer gehangen wat Engels was, wat altijd een beetje vijandig voelde naar een tegenstander toe. Of er nou 3000, 7000 of 10.000 mensen zaten. En dat is wel iets unieks. En dat is, ja, ik meen het serieus. Ik heb altijd elke wedstrijd die wij thuis hadden, vond ik sowieso leuker dan uit. Ja. Maar dat heeft ook echt te maken met een stukje sfeer en de beleving van de mensen die er altijd geweest is. En het gevoel krijgen dat als je iets goed doet op het veld, of een keer, nou, vooral is het vaak bij supporters zo, er moet gewonnen worden. Maar, en als het dan ook nog mooi kan en je kan ze zoiets geven en je voelt dan, je ziet die vreugde, ja, dat is mooi. En dat uiten ze ook. Dus dat is wel iets, ik ben wel benieuwd hoe dat in het nieuwe stadion zal gaan worden. Ja, er is wel een speciale herinnering, want ik heb wel jet van spelers van Cambuur die zijn van, die lijnen altijd in een deuk uit Ajax, Feyenoord op PSV, die kwamen dan op visite en die kwamen dan in de kleedkamer en die tochten echt van, my god, we hebben hier te Lonnekaan. Is er nog speciale herinneringen on iets? Nee, ja, momenten, gewoon, dat zijn zelf je eigen momenten. Wedstrijd Utrecht thuis 4-3. De kopbal van Leonard van Utrecht. Ja, en de goal die ik zelf maakte tegen Zwolle in de nacompetitie. En ook nog wel het moment, zeg maar, met Jens Toornstra dat was in de beker tegen Feyenoord thuis. Die verloren we uiteindelijk met 1-2, een jaar of 4 geleden, dacht ik. Maar we speelden ze eigenlijk compleet zoek. En Jens Toornstra die zei in de rust gewoon, ja, ik ben gewoon nog nooit zo compleet weggespeeld als vandaag. Dat vind ik wel leuk. Ja, zeker. Ja. Ja, dat is mooi toch? Ja. Mijn allereerste herinnering is trouwens, ik heb heel lang weer waarom. Dat wie voor de beker, Cambuur PSV. Cambuur kwam mij 2-0 achter, doelpunten, Koolhof en Torensen. En kwam weer gelijk 2-2 uiteindelijk terug. Volgens mij Jos Peltzer en Ipe Anema. Maar goed, dat is open verteld hier. Best wel saal, hoor. Ja, jongens, ja, dat is mijn allereerste herinnering. En dat voor 53 konden we dan op onoverdekt staan. En dan daarna stiekem via het hek. Toen was het 23. Nee, Oost. Toen was het zo 23. Ja. Nee, Ouwe. Heb je ook een speciale herinnering, Ruben, op het stadion? Ja, wel meerdere gewoon mooie dingen meegemaakt. Ik denk dat de kampioenschap in 2013 heel mooi was. Toen waren we eerst uit naar Excelsior. En toen 's nachts terug. Mijn moeder en mijn broertje. En die waren in het stadion met z'n allen. En toen wie dus doe al analist? Nee. Oh, net? Nee. Toen was ik nog heel jong. Oké. Nee, maar ik ging wel altijd mee. Elke thuis- en uitwedstrijd probeer ik mee te gaan. En nou, dat was uniek. En vooral al die mensen op het veld. En ja, dat was prachtig om mee te maken. En ook... En doe hier dus al een beetje de dream om ooit wil ik hier haat scouting. Nou, dat niet. Maar ik vond scouting altijd wel heel leuk. En dat begon met voetbalspelletjes en dat altijd gedaan. En het vond ik eigenlijk veel mooier dan de wedstrijden spelen. Dus ja, eigenlijk wel. Maar toen nog niet dat ik dat had gedacht. Maar wel hele mooie dingen meegemaakt. Ja. En Do, Andor? Ja, dan denk ik toch het kampioenschap van Cambuur in Jin 20. Maar die wedstrijd in Helmond Sport. Dat wie dan het officieuze kampioenschap. Het wie een coronatier. Dus het wie een hele aparte belevenis. Maar ja, daarna die chaos op het Cambuurplein en het vuurwerk en al die mensen. Ik denk dat ja, een van de mooie dingen was. Het is ook typisch Cambuur om ja, de meest knullige ding mee te maken. Ik kan me nog een wedstrijd op bevrijdingsdag herinneren. Het in FC Dordrecht in de play-offs. Cambuur uit Riant woon. Hoe de thuis alleen maar auto maken en doen verleren ze uiteindelijk naar strafskoppen. Ik leeuw het wie 4-4 uiteindelijk. Dat Cambuur nog verleren. Ja, dat is ook weer typisch Cambuur. Dat soort gekkigheden. Het is de mooiste kutclub van Nederland, toch? Dat is een spandoek wat op. Dat is een spandoek. In het Cambuurstadion hing het. Nou ja, en het is een bijzondere club en daar jaren dat soort herinneringen bij. Ja, want Dob is nou de verste verslagjouwer te Jerma Geert van Thun van Cambuur. Ja. Maar een collega die dat jarenlang dienen heeft, die kist ook nog heel goed. Dat is Sjouke Lausma. Ja, mooi. 30 jaar lang het hij van Omroep Friesland verslag die van de wedstrijden van Cambuur. Ja, wat voor
Hij was vaak mijn werken. Hij had vaak interviewd, denk ik. Ja, maar het was een hele lieve man. En ik had ook een hele leuke, zachte, aardige band met hem. En het was een soort... ik was natuurlijk ook jong. En ja, dat klinkt denigrerend, maar dat is helemaal niet zo. Maar het was een soort opa-gevoel, zeg maar. Snap je? Niet een vaderfiguur, maar meer een hele lieve opa. En dan klinkt het alsof, ja, die man was zo oud, maar zo bedoel ik dat niet. Het was een hele zachte, lieve man. En ik heb een keer een heel mooi interview met hem gehad toen ik uit Duitsland kwam. En hij was degene die mij mocht interviewen. En, Dan zit het bij Mannheim. ja, Met avontuur, we hebben het al vaker verteld. Ja, dat is mooi geweest. En Precies. Maar op een gegeven moment krijg je zoveel weekend. telefoontjes. Iedereen wil alles wat van je weten, bla bla. En toen heb ik op een gegeven moment Sjouke is bij me thuis geweest. En hebben we zo'n leuk, fijn, warm gesprek gehad van urenlang. En ook, wat ik ook zei, van de dingen. Ik zei ook wel, ja, sommige dingen moet je er even niet in zetten. Want dat moet misschien op dit moment even niet. Nee, Nou ja, en dan dat wie geen probleem. nee, het was gewoon een hele aardige, oprechte man. Ja, maar ik heb mij Sjouke Lausma de wedstrijd dientje in Helmond Sport. Te jaren bij hem wie het voor mij een beetje een eer om te jaren het commentaar te doen. Maar ja, het wie meer, die wedstrijd ging nergens meer om. He, elk doelpunt van Cambuur of Helmond Sport wie echt een hinderlijke onderbreking van al zijn anekdotes. Maar hij vertelde er een anekdote over Thomas Hauser. Die wie vat die tiert. Dat wie een Duitser. En het wie een spits, maar wie één probleem. Hij kon niet voetballen. Hij was echt verschrikkelijk slecht. En dat wie in de titel van vastzitten Jan-Piet Stam. Zei hij dat nog wat? Ja, Jan-Piet Stam. maar Nou, in ieder geval, er was een postbode. Dat was ik de postbode geweest. Zeker. Ja, zeker. Dat Ja, doe maar je. het is mooi werk, hoor. Ja, dat is mooi werk. Dat was mooi werk. Nou niet meer. Nou, het is nou wel lastig geworden. Ja, maar dat wie een echte louter postbode. En die zei altijd van... nou, maar eens even raden wat voor werk ik doe. Ik ga van gleuf tot gleuf. Net zolang tot mijn zak leeg is. Nou ja, die grap maken die elke week. En toen ging hij naar de vastzitter daar, Jan-Piet Stam. En toen zei hij, die Hauser, die Thomas Hauser. Is dat een bouwvakker? Nou ja, hij zei, nou nee. Ik dacht, voor mij niet, zei de voorzitter. Wat dan? Nou, het leek wel dat hij een plank opvreten had. Nou ja, goed, zo'n leeuw was dat. Maar goed, jongens. Het wie een bijzondere joen. Maar ja, Doosje stond de koffie in de cake, hè? Ja, zeker. Ja. Ja, het weekend begrafenis. Nee, het wie echt een feestje. Maar feestje. ik heb een hele mooie jongen. Mooi zo, nou gelukkig. Dan Jereveen, jongens. Want Jereveen had Juster Orski naam van Kees van Wonderen. Bij de laatste thuiswedstrijd van dit seizoen. Onder het publiek had het zeker net lang. Het ziet er weer redelijk vol. Maar ja, die tweede helft. Ga je met zoen, jongens? Koest het opbrengen om die wedstrijd te volgen? Nou, ik heb stukken teruggezien, laat ik het zo zeggen. Maar het is typisch een beetje Heerenveen dit seizoen, eigenlijk. Want ik heb ook echt En wat is dat dan, typisch Nou ja, Heerenveen? het is vaak... het zijn wel pieken, maar ook wel echt wel dalen. En die dalen die zijn wel heel... maar die duren wat lang, zeg maar, in een wedstrijd. Ja, dus dan... Ik heb bijvoorbeeld ook hele leuke wedstrijden gezien tegen Feyenoord, PSV, Ajax. En dan was in ieder geval, er gebeurde echt iets op het veld. Je zag echt wel vastigheden. PSV die 8-0, hè? Nee, klopt, maar het was wel een leuke wedstrijd om dat te zien. Dat is echt zo, want PSV was toen echt goed. Ja. Ja, en dat is ook leuk om naar te kijken. En als je die ballen die bij hun ingespeeld worden, die zijn echt op snelheid en ook echt allemaal op goede been. En dan speel je heel makkelijk mensen uit. Maar Heerenveen tegen een Ajax bijvoorbeeld ook. Ajax was misschien niet goed. Maar dat zijn wel allemaal spelers die in principe normaal gesproken wel beter zijn dan die van Heerenveen. En Heerenveen had wel een plan dat ik denk van... hier zit echt wat achter. Dit is echt duidelijk. Iedereen wist wat hij moest doen. En het was echt een leuke wedstrijd om naar te kijken. Alleen als je nou gisteren de tweede helft ziet... Ja, dan staan ze ook waar ze staan. Ja, want ik praatte nog met Riemen van der Velde. En die zei van, jongens, het is geen plan. Het liep het wel alsof Heerenveen geen plan had. Ja, dat zou kunnen. Maar ik heb ook wel hele goede plannen gezien van de trainer van Heerenveen. Bij Go Ahead Eagles was het echt geweldig hoe die het neerzette verdedigend. Hoeveel clean sheets hadden ze toen? Vitor Recorli ook, maar die keeper Recorli, natuurlijk. Ja, die doet toen hij naar Ajax trainer wie kwam van de Go Ahead is- Eagles? De trainer van Go Ahead Eagles. Dus ik weet ook niet of het echt alleen maar aan de trainer ligt. Nee, Dat was- nee, want ik zei nog Chip van der Velde van... Ja, ze hebben toch goede spelers. Mijn Noppert en mijn Brouwers en mijn Saroui hebben ze toch goede spelers. En toen wat zei van Riemen van der Wonderen- Velde... Ja, maar als Femke Bol achteruit loopt, dan wint ze ook niet. Nee, maar je moet niet vergeten dat Van Wonderen... die is echt, vind ik, een meester in... wat Ruben ook zegt bij Go Ahead Eagles... die is met een beperkte ploeg gepromoveerd. Ja. Die is met een beperkte ploeg eigenlijk redelijk makkelijk in de eredivisie gebleven. Kijk, wat hij heeft, wat hij echt goed kan... hij kan het organisatorisch, verdedigend... kan hij het echt goed neerzetten. Heeft hij echt een plan, heeft hij goede ideeën...
Het enige is, als hij bij Go Ahead was dat allemaal perfect. Ja. En werd het ook getolereerd. Vooral dat. Ja. Ja, En maar Heerenveen wordt het net tolereerd. Want Nou, dan is het al gauw Keesje Beton. Nee, Ja. maar tegen de grotere clubs wordt het wel getolereerd. Alleen tegen kleinere clubs wordt er een spektakel verwacht. Alleen dat is heel lastig. Het is, als jij een trainer bent en je hebt een idee, dan is dat vaak iets perfectioneren. En kijk, wij deden bijvoorbeeld, of het nou PSV, Ajax, Feyenoord was, wij deden hetzelfde. Want wij gingen aanvallen. Als een tegenstander bezig was in de arena, gingen wij trainen. Verloren we toch wel. Maar wij trainen op de aanval, zeg maar. Om dat te perfectioneren. Kees van Wonderen is hier, wat ik net benoemde, is daar echt goed in. Als jij een ploeg, zeg maar, 2 compleet verschillende dingen moet gaan laten betrainen. Dat gaat hem niet worden, jongens. Nee. Maar goed, ik kan me wel voorstellen hè, dat je het in een topploeg als Ajax, PSV, Feyenoord, dan kun je inderdaad het balbezit litten onder de chinstander en dan loeren op de omschakeling, hè, op de counter eigenlijk. Maar als je datzelfde principe hanteert in een RKC Waalwijk of een Excelsior, dat is toch armoedig? Ja, maar als je Real Madrid kijkt, die staan gewoon bovenaan. Die doen het elke week. Tegen elke ploeg. Loeren op een counter. Loer op een counter. Die Gaan we in de Champions League ook wel weer Champions zoenen League alle weken. afgelopen Ja. keer. Maar die spelen ook niet meerdere systemen in Nee, hoor. spelopvatting, zeg maar. Want dat kunnen die spelers ook niet. Dat is niet verkeerd bedoeld. Maar als spelers 4 systemen in hun hoofd moeten hebben qua spelopvatting, ja, gaat niet gebeuren. Nee. Dat is te moeilijk. Dus een trainer heeft vaak 1 specifiek iets waar hij heel goed in is. En daar is Kees echt heel goed in. Alleen bij Heerenveen wordt net even wat anders verwacht in sommige wedstrijden. Ja, en dan... Kijk, als het dan... Dat is hetzelfde als je een trainer hebt die verdedigend speelt. Als die slecht presteert, gaat hij er eerder uit dan een trainer die aanvallend speelt en die presteert slecht. Zo werkt het. Ja. Je bouwt minder krediet op als je verdedigend speelt. Ja. Ja, maar Ander, we kunnen toch wel zeggen dat 2 jaar Kees van Wonderen het Heerenveen niks opsmieten. Net een hoop, nee. Als je individuele spelers waarbinnen echt beter worden. Nou ja, daar hebben we het ook wel vaker over gehad, maar dat binnen net een heel soort. Hij woest structureel bij de beste 8 eindigje. Structureel meid van om de bopperste 8 plakken. Dat is ook net slagen. Ja, vorig jaar ben ze nog als 8e eindigen. Maar nu worden ze het 10e. Misschien, Ja. 11e. Ja, vorig jaar natuurlijk nog play-offs hellen, dit hier net. Maar aan de andere kant is dat ook waar Heerenveen nou is. Heerenveen is gewoon een club die het, bij die middenmoot jet, die het natuurlijk door de financiële problemen, daar gaan ze op het veld de last van. Dus het is eigenlijk een logisch gevolg van wat er de oranje 4 ontzien hier bij Heerenveen binnen de club gaande is. Ja, maar wat mij ook opvalt is dat ze bij de eerste de beste chinslag, want vaak beginnen ze wel aardig, de wedstrijd, maar bij de eerste de beste chinslag, ja, dan zakt het werkelijk als een plumpudding in elkaar. En nou ja, Van Wonderen is het er eigenlijk ook wel mee eens. Even hier naar Kees van Wonderen. Ja, we zijn niet in staat. Ja, en misschien trek je een goede conclusie dat we mentaal niet weerbaar genoeg zijn om bij tegenslagen om ons op te richten. Hè. We waren daar vorige week tegen Almere dichtbij, waarin je ook een moeizame wedstrijd speelt. In de eindfase nog wel terugkomt van de achterstand en dan eigenlijk ook nog moet winnen. Maar die wedstrijden zijn veel te weinig geweest. Ja, Ruben, kun je spelers, want dat is best hard scouting. Kun je spelers selecteren op incasseringsvermogen? Ja, dat kan. Dat kan wel. Maar dan zou je wel echt veel live wedstrijden moeten gaan kijken hoe een speler reageert op bepaalde momenten. Want dat kun je niet alleen op beelden kijken. Dus het kan, maar het is wel heel moeilijk. En tegenwoordig zijn er ook steeds minder spelers die dat goed kunnen. Ja, maar selecteerst je er wel op? Wij kijken er wel naar. Maar het is niet het eerste wat je doet. Want je hoopt gewoon dat je wedstrijden gaat winnen. En dus dat is wel het belangrijkste. Ja. Maar Maar dat is ook moeilijk hoor. het Want is echt moeilijk. mentaal weerbaar. Dus het gaat wat minder wie staat op. Hè? Dat wordt altijd zo mooi gezegd. Ja. Maar ze staan allemaal, want niemand zit op het voetbalveld. Maar wie staat op in de zin van... wie neemt nou het voortouw om het neer te zetten? Ja. Ja, Wordt vaak geroepen, hè? Zet nou even neer. Ja. maar daar is er wel op selecteren, op dat soort karakters. maar nou gaan we het volgen. Stel dat je wedstrijden kijkt en er zijn spelers die laten misschien soms het kopje hangen. Verkeerde paas, of ze krijgen een bal niet. Of ze verliezen een duel. Of er komt een goal, iemand komt voor hem, die kopt hem binnen. En dan loopt zo. En ja, misschien denkt hij op dat moment wel van... Ja, shit, de trainer heeft met me gezeten deze week. En die heeft nog laten zien. En dat gebeurt me nou weer. Kut. Nou, dan gaat mijn plekje. Dat kan een moment zijn in de wedstrijd. De mens denkt ook na, hè? Een voetballer denkt ook misschien volgende... Oh, kut. Ja.
Maar is dat mentaal... Misschien zit hij de volgende minuten daar wel minder in een wedstrijd... omdat hij mens is. Ja, maar om nog even weer om te komen op JRV. Want JRV begint vaak volaardig. Maar het eerste de beste schot op doel. Ik heb bijvoorbeeld ouder in een weekendje in Vitesse. Het is een soort van klutsbal. Komt bij Van Ginkel, Pats goal. En er komt een penalty moment achterom. En het is helemaal niks. Er is niks meer van JRV en Oer. Wat ze in de eerste helft alweer was aan laten komen. Ja, omdat dat misschien in balbezit op dat moment dan net niet vast genoeg is. Wat we net benoemden. Dat het verdedigend, qua organisatorisch, staat het vaak best wel goed. En daar is Kees heel goed in. Wat we ook al benoemden. Alleen... soms ben je redelijk goed in balbezit, omdat een tegenstander ook een keer wat minder is. Die spelen uit en denk van, dit is wel lekker het veld. Voelt in één keer heel groot als tegenstander. Hè? Dan denk je van, wow, ik ben een uitwedstrijd en wat is het veld groot, man. Goh, ik kan nooit belopen. Dat slaat natuurlijk nergens op, maar zo kan het voelen. En als dat voor Heerenveen in zo'n moment, in zo'n eerste helft, als dat prettig voelt en je komt daar voetballend daar wat doorheen, ja, dan voelt dat heel prettig. Krijg je in één keer een tegenslag, moet je eigenlijk precies hetzelfde doen. Maar dus is het misschien net niet vast genoeg, zoiets. En in een momentopname lijkt het soms heel goed te zijn, maar dat kan met heel veel factoren te maken hebben, ook met tegenstanders. Ja. Vind je Van Persie eigenlijk een goede keus? Even heel wat oors. Ja, Ja? zeker. Ik vind het mooi dat een trainer echt gewoon lager begint bij een jeugdelftal. Die verder gaat en zich ontwikkelt. En nu die stap mag maken, vind ik altijd wel zijn goede dingen. Ja, vind je het een verrassende keus? Nou ja, het is wel een verrassende keuze dat hij voor Heerenveen kiest. Maar is het een verrassende keuze dat JRV voor hem kiest? Oh ja, ja. Pastoor laat voor de Pastoor, hand dat hij misschien iedereen verwachtte. Maar aan de andere kant, Pastoor is ook weer verdedigend type. Klopt. Die zet het verdedigend neer. Van Persie, ja, ik heb wel positieve dingen gehoord over hoe hij zijn team neerzet. Hoe ze Wat heeft al je jet? Want wij weten nog net zo volle hoe Van Persie. Ja, om het nou maar hier te Ja, dat noemen. kan wel, Ruben. Ja, ik hoor dat het gewoon een trainer is die het goed neerzet, maar ook goed met jongens om kan gaan. Die gewoon echt goed iets kan uitleggen aan mensen en ook nog de ervaring heeft met in zijn voetbal om dat waar te maken. Dus ja, ik hoor wel positieve verhalen ervan. Hij kent net wel goed vader op de training, denk ik. Ja, ik kan wel meedoen, denk ik. Ja, toch? Hij kan wel een partijtje meedoen. Ja. Ja. Zo is toch van assistent wezen Wolle van Persie? Dat denk ik niet. Nee? Nee. Want? Nou, dat heeft niks met hem als persoon te maken. Maar hij is een trainer die vol in ontwikkeling is. Die zich wil ontwikkelen. En ik vind het voor hem een hele logische stap dat hij vanuit Feyenoord onder 21 naar een club als Heerenveen, dat hij daarvoor kiest. Dat had ook een, nu niet meer Vitesse, maar bijvoorbeeld een Vitesse vroeger of een Utrecht of een NEC of dat soort teams. Dat vind ik wel een hele logische stap vanuit hem. Ja. Maar ik zou geen assistent willen zijn, want dat gaat niet werken, denk ik. Nee? Want hij wil zijn idee uitdragen en dat moet hij ook doen. En Maar misschien heen wel dezelfde filosofie. ja, dat weet ik niet. Allebei aanvallend voetbal. Ja, klopt. Maar dat kan heel verschillend zijn, hè? Ja, hij had een begeleidingster van een stuk of 15. Kun je vast nog wel in bij. Nou, dan kan er ook een paar af. Wel een paar af. Nee, maar dat is ook prima, weet je. En hij moet zich daarin zelf gaan ontwikkelen. En daarin ben ik ook gewoon te eigenwijs. En mijn ideeën zijn, die kloppen in mijn beleving. En die van hem zullen ook in zijn beleving kloppen. En dat is ook prima. Alleen dat moet ja niet samengaan met iemand die zich wil ontwikkelen. Want waarom ben je toch een betere trainer als Van Persie? Waarom naar die stelling? Ja, ik moest ja of nee zeggen, maar ik vind mezelf best wel redelijk goed. En ik ken hem niet. Dus ja, Dat ben je al snel beter. daarom kon ik niet nee zeggen. Maar ik ken hem niet als trainer. Dus Nee. dat was eigenlijk een, ja... Ik hou er niet van om mezelf op de borst te slaan. Dus ik zei wel ja, maar ik ken hem niet als trainer. En ik Nee, ken maar mezelf wel Jereveen als kiest dus ook voor Van Persie. Ze hier natuurlijk wel van een orentrainer kiezen kind. Bijvoorbeeld van de trainer van Genemuiden. Want ja, Die doet het goed. die doet het zeker Ja. goed. En dan hebben we het vanzelfs door René van der Wij. Die is uitroepend de beste trainer in het amateurvoetbal District Noord. Dag René. Goedemiddag. Goedemiddag jongen. Nou, allereerst Lokwenske. Dit is natuurlijk een enorme eer. Ja, zeker. Hè? In de podcast. En dan, hè? Ja, dat is hartstikke mooi. eerst de podcast en dan pas die titel, hè? Ja, nou ja, je hebt het al 5 keer geroepen, maar ik ben nog nooit gebeld. Dus dat zegt ook wel wat, hè? Nee, want dit is al de tweede keer, toch? Dat zo deze titel winst. Ja, klopt. 4 Ja. jaar geleden ook al. Dus ja, daar ben ik hartstikke trots op. Ja, waarom heeft hem eigenlijk woen? Want wat doet de oors als alle orentrainers? Ja, dat weet ik niet. Ik heb mijn eigen visie. En dat probeer ik met die jongens zo goed mogelijk op het veld neer te leggen. En de trainers die mogen dan een stem uitbrengen. Ja, en dit keer kreeg ik de meeste stemmen. Ja, dan
dan heb je de award gewonnen. Ja, want je hebt dit weekend het kampioenschap verspielen. Dus daar is het net voor krijgen, hè? Nee, daar heb je wel helemaal gelijk in. Ja, toch? 1-1 in HSC. Ja, nee, weet je, wij met Genemuiden hebben natuurlijk een bepaald beleid met de club. We moeten het eigenlijk vooral met jeugdspelers doen. Nou, dat is ook juist een van de criteria's dat ze een trainer willen kiezen die heel veel met eigen jongens wil spelen, maar ook de kans geven. En als wij tussen het rijtje met IJsselmeervogels en Sparta, Nijkerk en DWS... en dan hebben we gewoon netjes de na-competitie gehaald... dan denk ik dat we gewoon heel trots moeten zijn. En in de tweede divisie hebben wij niet zoveel te zoeken. Want dan komt er een geweld aan nog veel betere teams. En we gaan gewoon een toetje spelen en dat is al voor onze club heel mooi. Ja, maar nou 2 keer deze titel dus. Beste trainer van District Noord. Bist u eigenlijk net gewoon vies te goed voor het amateurvoetbal? Blijkbaar niet, want ik zit er nog steeds. Nee, maar orenvraag, ik kan het ooit formuleren, René, van wanneer komt er nog eens een keer in het betellen voetbal als trainer? Geen idee, weet je. Ik heb het ontzettend naar mijn zin. Ik zit bij een hartstikke mooie club. Ja, dat snap ik, maar dat is de coming man, de kroonprins. Ja, dat vind jij misschien, maar... Nee, weet je wat ik zeg? Ik heb mijn ambities en als er een keer een kans komt... dan zal ik hem proberen met beide handen te grijpen. En als dat niet komt, ja, weet je... Ik wil gewoon lekker presteren met mijn clubpies. En dat is eerst met Buitenpost redelijk gelukt met de kampioenschap. En nu met Genemuiden staan we er aardig voor. En weet je, daar ben ik gewoon heel blij mee. Ik ben wel benieuwd, want Sander, zit je ook griezelig te geniezen? Zit er een gedachte achter? Nee, ik vind het wel mooi. Ik ben benieuwd wanneer... René bij Cambuur komt. Nou ja, of dat. Of gewoon wanneer die gebeld wordt. Zo moet je het zien. Want ik denk dat het... wat René zegt ook. Ja, hij zit daar prima. En ik moet zeggen, Genemuiden is een mooie club, René. Ja, fantastisch. Zwart-wit. Mooi fijn clubje. Nou, dat kan best wel eens agressief zijn langs de lijn. Oh, ja? Hoor. Ja, dat is uit het verleden, heb ik dat wel meegemaakt. Maar wel leuk. Na de wedstrijd is het met diezelfde mensen is het in de kantine hartstikke leuk. Dus het is wel een unieke club, vind ik daar. Vind ik echt wel een mooie club. Maar René, dat was toch net in hele leven bij Genemuiden blowen? Nee, zeker niet. Wat ik zeg, hè. Als ik de kans krijg, dan zal ik hem proberen te pakken. En weet je, hij is nog niet voorbij gekomen. En dan wil ik gewoon lekker blijven presteren met mijn elftal. Dat vind ik wel heel belangrijk. Maar het zit dan als assistent die het betellen voetbalwezen matten natuurlijk. Want de heeft de diploma om daar trainer te wezen nog net. Is dat wees dan ook op hoopst op zo'n soort rol? Ja, nee, zeker. Kijk, dat is inderdaad, het diploma is nu tot assistent betaald voetbal. En ik ben nu 41. En weet je, als je de kans krijgt om coach betaald voetbal te doen, ja, dan zou ik dat is op termijn zou ik dat wel graag willen doen. Alleen het is gewoon makkelijker om die cursus te volgen als je bij een BVO zit. Want je moet een paar weken weg. Nou, ik heb nog gewoon een hartstikke mooie baan in het bewegingscentrum. Ja, dus je moet dingen op gaan geven. Met een amateurclub past dat gewoon niet. En als je bij een betaald voetbalorganisatie zit, is het gewoon makkelijker om die cursus op te gaan. En heb je ook weer met criteria's te maken. Nou, ik denk dat ik daarin wel aardig wat punten ga scoren. Ik heb natuurlijk zelf gevoetbald, wat prijzen gepakt. De awards die kunnen helpen. Dus dat is voor de toekomst zal dat fantastisch wezen. Nou ja, liep het dan nou maar bekend met je, René. Want door best op dit stuit in het stadion van FC Emmen. Kom er maar in. Ja. Ja, nee, dat klopt. Alleen Roman die gaat hier stage spelen. Oh, die zoon? Die gaat proberen om bij Emmen gewoon zijn carrière te vervolgen. En die mag hier de hele week meedoen. Oh, dat is hartstikke leuk. Ja, dat is hartstikke leuk, toch? Ja, zeker. Maar van Cambuur, dus dan moet je wat oorziekje. Ja, maar nog even hoe die prijs, René. Want wat heeft precies woen? Hoe shot dat eruit? Nou, je krijgt een award en je krijgt een oorkonde. En dat is het eigenlijk. Het is niet meer dan dat. Maar het is gewoon een stukje bevestiging van waar je mee bezig bent. Ja, maar waar zit hij? Hij staat mooi op de kast in de kamer. Ah, naast die oren? Naast die andere, ja. Ja, oké. Hey, René, dankjewel. Oké, hoi, dat is even in de podcast komen worden. Hoi. Hey jongens, Cambuur, we kunnen er toch niet omheen. Het is een teleurstellend seizoen, Ruben. Ja. Tredjende. Dat vies ook. Ja, we hadden van tevoren gehoopt dat we hoger zouden eindigen. Spelers gehaald op... Je woont minimaal play-offs. Ja, en die spelers die we hebben gehaald zit vooral potentie in. Maar we hadden wel verwacht dat we hoger zouden eindigen dan dit. Minimaal play-offs. Ja, en rekkers die dat zelf ook om, want dat is hard scouting. Dat is mooi verantwoordelijk dus voor het helien, van het oorloeken van die spelers. Zeker. Op dat moment was er nog geen hoofdscouting. Maar ik heb wel meegekeken naar de spelers. En ja, sommige jongens hebben niet uitgepakt zoals we hebben verwacht. Maar
wat ik zei, we hebben vooral spelers gehaald op potentie. Die echt nog kunnen groeien, die jong zijn. En dat heeft ook gewoon te maken met een stukje begroting. Waarom we dat daarvoor hebben gekozen. Dus ja. Maar die hele jonge spelers, bijvoorbeeld een Narti en Mercera, en die hebben zeker talent. Zo, echt maar, wel. Maar die kunnen nog net de hele ploeg dragen natuurlijk. Nee, maar ik heb afgelopen week een wedstrijd gezien. Jong Cambuur onder 21, tegen Twente. Was geweldig. Ik heb was een van de mooiste wedstrijden die ik ooit heb gezien. Ooit? Ja. En daar was Narti was supergoed. En Bram Marsman noem je net niet bij. Dat was die speelde linksbuiten vorige week. Jocht de assist. Gaf de assist. Was echt geweldig. Dus er zit echt wat aan te komen. En dat is ook... Ben die al goed genoeg voor Takkum seizoen? Nou, ik weet niet of ze goed genoeg zijn om volgend seizoen basisspeler te zijn. Maar het zijn wel echt goede jongens om bij te hebben. En het niveau van de training wordt niet lager, laat ik het zo zeggen. Het Jereveen de jeugdopleiding beter van elkaar als de concurrent Jereveen? Cambuur de jeugdopleiding sorry? beter. Ik denk dat wij de jeugdopleiding beter voor elkaar hebben dan Heerenveen. En dan moet Frederik Houtstra, die doet het ook echt goed. Die kennen jullie denk ik ook. Dat is het haat jeugdopleiding van Cambuur. Ja. Die heeft goede stappen gezet. Er is echt beleid op gemaakt. We hebben goede trainers hebben ze aangesteld. Dus er zit wel wat aan te komen. En ik merk ook, Lars Lamboy, die zat bij RKC. Daar hebben ze geen jeugdopleiding. Maar dat maakt het wel lastiger om een selectie neer te zetten voor het begin van het seizoen ook. Want deze jongens die kunnen prima meekomen. Het trainingsniveau gaat niet omlaag. Dus het is wel echt een mooie stap voor Cambuur. Ja, nou ja, een van de stellingen hiervan is het een terjochte dat Henk altijd de klap opvangen heeft van zijn spelers. Nou goed, Doos zei dus van ja, dat is wel terjochte. Maar Henk zei na Oudin Eck van de wedstrijd in Helmond Sport dat hij blied is dat het seizoen erop zit. Even jaren. Ja, ik ben hartstikke blied. Maar door kijk aan alle machtsruzie met iedereen. En dat is totaal de bedoeling. Want dat is ik net terecht. Want soms ben ik net beter dan je binnen. En waarom zou je dan ruzie krijgen met elke niet? Ja, dan knal ik erin, dan hak ik een pikkie die in. Dan knal ik erin en op een gegeven moment wil je net meer een redelijk mens. En dat is voor wie Henk de Jong is. Maar het wordt redelijk weer, dat het net beter is het net beter. Daarom had ik op een gegeven moment gekozen van oké, ik neem zelf de klappen voor. En dan hinder ik want ik ben sportief, dat is net erg. En ik moet de jongens gewoon beschermen. En nou is het klaar, had ik tocht. Ja, nou is het klaar. Wat betekent dat? Nou is het klaar? Nou, dit seizoen dat het even rust is. Ja. Dat is wel... Kijk, maar hij heeft echt, zou die ik wel neus aan neus staan, maar die spelers, hè? En waarschijnlijk net omdat ze het zo goed doen. Nee, maar ik denk dat dat meer te maken heeft... Hoe moet ik het even zeggen? Zoals het is. Kijk, je spreekt altijd dingen af. Je hebt altijd afspraken over balbezit, balverlies, standaard situaties... dingen die vaak al... Kijk, je staat niet zomaar een keer... en dat gebeurt heus niet elke wedstrijd hoor. Maar je staat heus niet zomaar in één keer een keer neus aan neus. Daar gaat een bepaald traject aan vooraf. Met misschien wel wat gesprekjes. Of dingen die je hebt aangegeven als trainer. Of discussies die geweest zijn een keer. En dat is ook prima. En op een gegeven moment dan... zegt een trainer daar wat van... En misschien op dat moment valt het net even niet goed bij die speler. Maar ja, die speler moet het dan op dat moment ook even bij zichzelf zoeken. Alleen lukt dat op dat moment niet. En dan kan je zo'n situatie krijgen. Is het ook wel eens neus aan neus team, mijn trainer? Nee. Nee? Nee, want dat was gewoon tegenover elkaar zitten en dan gewoon normaal praten. Ja? Dan is altijd de rust zelf. Ik was wel altijd in een gesprek heel rustig. Nee toch? Ja, in een gesprek die mensen ook? was ik altijd... Ja, dat was ook de frustratie van hem. Dat ik heel rustig was. Want ik had nog een contract voor 3 jaar toen. Ja. Dus ja. Maar dat zijn dus momenten. Dat kan ook bij een speler zeg maar in één keer eventjes ontvlammen in een reactie. En dan kan dat ontstaan. En een dag later is het ook weer klaar, hè? Alleen ik snap wel dat Henk zoiets heeft van, nou even rust. Ja. Even opnieuw starten, even bijtanken. Ja. En, want hij weet natuurlijk echt dat het beter maakt op seizoen. Want als het net beter gaat, dan is hij als de eerste die eruit vlucht. Het krediet van Henk de Jong hoort een keer op natuurlijk. Klopt. Dat is wel zo. Alleen ik denk wel dat je als Cambuur zijn ook kijkt naar hoe je de club verkoopt in een jaar naar een nieuw stadion. Waarbij het niet heel goed is geweest. Dan is Henk wel een mooie trainer om erbij te hebben. Want dat komt wel veel enthousiasme los bij. Ja, maar dat draait uiteindelijk altijd om prestaties. 100%. Ja. En dan die draaien ook om. Die draaien om? Ja, dat denk ik ook. Ja, maar dat was toch verzwartje. Zeker. Ja, dat is een van de mensen die niet te verzwartje heeft, maar dat Dien Huid, als ze het materiaal heeft, werd hij aan ze met promoveren kind. Ja.
Dat is waar. Maar ik dat vind... gebeurt ook wel. Want weet je, daar kan je wel op inhaken op Ruben. Want die is natuurlijk als analist begonnen. En toen zat ik er ook nog. Toen hebben wij heel vaak samen met beelden gezeten. Heel vaak. En dat was eigenlijk het moment dat hij nog niet echt vast in dienst was bij de club. Klopt. En er was heel veel tijd die hij zelf instak om naar de club te komen. Gingen we beelden kijken, het systeem bekijken. En wat Ruben heel goed kan, is hij kan ook wel goede trainer zijn in denken. Want hij heeft het systeem, hoe er gespeeld moet worden, weet hij eigenlijk in detail. Omdat Ruben is een hele rustige jongen. En om dan misschien op het veld te staan, is niet misschien wat hij ambieert. Maar omdat hij het systeem, alles weet hij wel in detail. Zo in zijn hoofd heeft hij dat. En dat is iets anders dan op een bordje. Want een bordje klopt hij altijd, hè, op een magneetbordje. Alleen het zit in zijn hoofd. En op dat moment, als jij wedstrijden en tegenstanders zo kan analyseren, waarbij wij er wat aan hadden, aan beelden, wat Ruben had van een tegenstander. Hij wist hoe wij speelden. Dus ik kon echt heel makkelijk dingen doen met de beelden die hij aanleverde. En dat is wel uniek. En hij is nou hoofdscout. Maar dat is wel belangrijk in een hoofdscouting van, ja, je kan wel een scout zijn. Maar als jij voetbal ziet zoals je voetbal ziet, we moeten hard werken, mouwen opstropen, het moet wat scherper en een tweede bal winnen en noem alle containerbegrippen maar op. Hij weet hoe ze spelen. Dus hij kan ook gericht gaan zoeken met het team naar spelers die daarbij passen. Ja, dat denk ik hetzelfde over voetbal als die nooit. Ja, in grote 100%. lijnen zeker. Dat zit in de genen. 100%. Toch? Dat zit in de genen. Maar het lastige is wel natuurlijk dat Cambuur shoppen met mijn lege beurs. Maar dan nog kan je wel, omdat hij, je kan wel gerichter gaan zoeken. Ja. Hè, dus je kan zoeken naar spelers waarbij jij denkt dat ze de potentie hebben, dat ze dat systeem en dat ze die werkwijze en speelwijze aankunnen. Je weet het nooit zeker, maar als je het gevoel hebt, als je denkt dat ze de potentie hebben, dan kan je ook wel redelijk, het is wel moeilijker, maar met minder geld kan je wel ook gericht gaan zoeken naar jonge spelers. Ja, maar hoe gaat dat dan aan zijn niet werk, Ruben? Nou, Lars is daar voornamelijk verantwoordelijk voor. En die heeft gewoon een heel groot netwerk neemt hij mee. Naar je technisch manager. Ja, klopt. Maar die heeft gewoon heel veel ervaring in het halen van spelers. Heeft hij bij RKC ook veel mogen doen. Dus dat is ook heel Hij positief. wie derde haatscout. Ja, klopt. 2400 bruto. Ja, daar begin jij vaak over, hè? Zullen jij jaloers hier zo van meer of zo? Ja. Nou, 3500, dan haal ik de microfoon niet voor uit de tas. Nee? Maar goed, geef Nee, maar, Arjen Soes een keer bij Jim in het restaurant. Maar Zo, en de twee uur achter die baan. Ja, dat wil ik hem wel Voor zien. 12 euro in de Nou, dat doe ik. Dat vind ik dat staat. Dat vind ik leuk. nee, maar we hebben een scoutingsteam. Dat hadden we niet. Dat hebben we echt uitgebreid met een aantal mensen. Jan Bruin, die deed het al. Die heeft de jaren eigenlijk een beetje alleen gedaan. Er zaten wel wat mensen bij, maar volgens mij waren die niet in dienst. Maar dat heb ik niet helemaal scherp. We hebben Edwin, die hadden we vorig jaar ook al. Die blijft erbij. En we hebben nu een nieuwe Maurice. Is heeft jaren bij Vitesse, is scout geweest, bij RKC een aantal jaren. En die komt nu bij ons. Dus En dat team was zo onstuur. Ja, klopt. En dan hebben we nog Marco van der Heijden met zijn bedrijf. Ja, wat is correct zijn rol? Want hij wordt natuurlijk wel vaak neemt. En de cynische louter supporters die nemen hem altijd in combinatie met Mambimbi of Bambi. Ja. Want ja, die kwam van Marco van der Heijden en die bakte er niks van. Maar wat is correct de rol van Marco van der Heijden bij Jim in de scouting? Nou, in de jaren hiervoor, toen er echt geen scouting was, had Marco een grotere rol dan nu. Hij was verantwoordelijk om het scoutingsteam eigenlijk aan te sturen. Dat neem ik nu een stukje van hem over. Maar hij is ook hij heeft gewoon heel veel ervaring in het voetbal. Zijn scouts zijn echt van een hoog niveau. En van Mambimbi, ja, dat is niet helemaal goed uitgepakt. Dat ben ik wel met jullie eens. Maar ik denk, als je die jongen zag voetballen en die had je vaker opgesteld. De wedstrijd RKC uit, waar Jamie Jacobs rood krijgt en nog een andere speler. Ja, voor de rust, wie er nog in? Toen werd hij er gelijk weer uitgehaald. Het was net het moment dat hij ging spelen. Hij stond basis en na 10 minuten of zo eruit gehaald. Dus Ja, maar goed, dat heeft natuurlijk wel vaker. En dat is het risico van het vak natuurlijk. Want ja, Sylvester van der Water kwam er ook net uit. Wormgoor komt er ook net uit. Die Italiaan, Anello, dat komt er ook net lekker uit. El Hilali bedoelst? Beide. Nee, die op linksboeten van Sparta hier. Beide. Ja, maar dat is de Italiaan. Ja, dat is toch wel Italiaan? Wie Nee, Anello is een Amerikaan. Amerikaanse Italiaan met Argentijnse roots. Ja, die. Ja, die die. is dus mijn, want ook is dan hoofdscout, dan was het onsturen. Maar ik doe je zelf net naar wedstrijden. Jawel, zeker. Oh, dus stuurs meesken op paard en je zelf naar wedstrijden en je bestuurt al je beelden. We doen ook veel live scouting. Dat is denk ik een belangrijke toevoeging wat we hiervoor minder deden.
Elke week zijn we met z'n allen bij wedstrijden. Er worden heel veel beelden gekeken van clubs. En er zit een stukje data bij waar we via een bedrijf dat doen. We hebben niet een datascouting zelf in dienst. Dat kunnen we dan allemaal gewoon filteren en uitzoeken. Maar er komt net een speler bij Cambuur binnen zonder dat je hem die live onder het werk zien hebt. Nee, denk ik niet. Nee, dat is bij Heerenveen wel oors, hè? Lars wil... Maar die hebben Nicolescu gewoon hellen op basis van videobeelden. Ja. Loisus. Wij Roesnak ook trouwens. Maar... Oh ja, soms Roesnak kan ook? maar, Ja. Dat was 20 seconden beeld. 20 seconden beeld. Echt zo. Ja? En toen zouden ze Nou, Henk ook. die willen we wel. Ja, daar hoef je niet langer naar te kijken. Ja. Nee. En toen is hij 3 dagen op proef geweest. Hadden we een oefenwedstrijd tegen de Graafschap uit. En toen stond hij in de basis en toen gaf hij 2 steekballen. En toen zeiden we, deze moeten maar uit. Wisselen. Dus hebben we hem eruit gehaald. Er zaten allemaal scouts op de tribune. Hij was net een wat te goed. En dat moest de rest niet zien. Nee. Dus toen hebben we gewisseld en toen was het klaar. Maar Doos zei dat Lars won net dat je de matspelers We bezoeken. moeten ze bekijken. Ja. Anders wordt er niet zomaar een speler gehaald. En dat Maar is wel nou, mooi. Ruben, er moet natuurlijk een spits komen. Ja. Want Ulrikes gaat fort en Milan Smit. Een grote kans dat hij weggaat. Ja, is maar er dat nog is nog niet twijfel? zeker. Ja. Nee, maar hij rent uit zijn contract. Hij loopt uit zijn contract, ja. Alleen dat heeft dan ook weer te maken dat je dat voor een bepaalde datum kan opzeggen. En die datum is nog niet geweest. Dus 15 mei volgens mij. Oké, maar de kans is groot dat Ulrikes voortgaat. Ja, als je hem afgelopen week die bal ziet binnenkoppen, dan snap ik dat andere clubs interesse in hem hebben. Ja. Want het is zo dat vaak 15 mei Ulrikes zijn contract op zitten had. Dotte dat net, dan bleut er automatisch nog langer om Cambuur verboen. Dus de bal leidt nou bij Ulrikes. Ja. Oké, maar goed. Laten we er vanuit gaan. Max Halve, Ulrikes gaat fort. Milan Smit Doet het goed? doet het goed. Dus je hem hopen eigenlijk dat hij verkocht wordt. En dus moet er gewoon een Martinij spits komen. Nou, ik heb het listje van de KKD er even bij pakt. Nou, ik ben benieuwd. Veerman zit op Ian. Veerman op 1, ja. Ja, Veerman, topscorers. Niet haalbaar. Niet haalbaar? Nee. Nee? Nee. Sander, door de strijd Evelien al van die met die Veerman hellen. Die wou ik er heel graag bij hebben. Ja. 5 jaar geleden, 4 jaar geleden. In de Eredivisie ook. Ja. Ja, Kaars. Als je Martijn Kaars, de bij nummer ADO 2. bekijkt, dan dat kunnen wij niet aankomen. Oké. Martijn Kaars onhaalbaar. Onhaalbaar. Martijn Kaars. Helmond Sport verzin het goed, ja. En Cambuur Ja. kunnen met Ik denk betalen. dat Helmond Sport ongeveer gelijk zit wat wij betalen. En hij zit aan de bovenkant daar. Oké, nou, maar als die al in net komen, jongens, waar komt er dan? Nou, wat een klein lijstje dan. Ja, dat is een klein- dit alles? Ja, dit wie de top 3 van de topschutterslijst. Ja. Maar ja, misschien moet Cambuur ook niet kijken naar de jongens die nu 24 in hebben of 23 in hebben geschoten. Want zoals je net zei, we hebben geen geld om spelers te kopen of af te kopen. Dus dan moet je misschien ook kijken naar andere voorwaarden van een speler. Zo'n Livramento, zodat wat wij ze kennen. Ja. Jonge spelen. Hij is veel te goed, joh. Die is Ik waar. denk dat hij dat klopt, hoor. Dat zou een hele goede kunnen worden. Maar ik denk dat Cambuur niet de enige is die hem waarschijnlijk dan op het lijstje heeft. Nou, die staat Wel een zeker wel op goede een lijstje van ons. Maar ik weet niet of jullie vaak MVV kijken. MV voetbal. Nou, ik sla wel eens een wedstrijd over van MVV. Moet je Livramento maar eens kijken. Goede speler. En wat wordt die spits van MVV? Die speelt nou in Duitsland. Koen Kastons. Koen. Ja, Koentje. Koen Kastons. Ook een goede Dat speler. vond ik een goeie. Ja, niet. ik ook. Maar is Ja. niet haalbaar. Niet haalbaar. Nee. In de winter ook niet. Die zit nou bij Paderborn. Wat was Die het? spelen in de tweede Nee, Bundesliga. Dus, Oké, jongens, ik ken nou heel vaak nee, niet haalbaar, nee. Maar wat is dan Wolhelber? Ja, De Ja. Vries. Wie? De Vries. Roelof? Nee, Dordrecht. Onder de 23 zit hij. Spits. De Vries. Moet je maar eens opzoeken. Heeft ik een voornaam? Nee, dit is niet. De Vries. De Vries. Van Dordrecht. Dordrecht onder de 21. Ja. Oké, dat is een goeie. En die kist ook? Ja. Ja? Of, dat begint een beetje te kleuren, Ruben. Zit hij op een listje? nee, het staat niet op onze lijst. Maar Nee? kijk, je probeert namen eruit te halen, dat snap ik. Maar er zijn best wel veel goede spelers waar wij ook naar kijken. Alleen als ze nog een contract hebben, ja, Veerman die verdient tonnen bij ADO. Ja, dat zijn niet haalbaar. Ja, Oké, maar toch moet hij in mijn list bedenken. Want Sandor, door kwam een peri verlien, kwam zo te jaren met Henk. Toen kwam je van de Graafschap naar Cambuur. Toen wie het bij Cambuur ook 0,0. Toen hij je met Wolf likt. Ja, en daarvoor maar hij je ook- hetzelfde dien bij de Graafschap. Ja, maar dat was ook... Kijk, dan... maar eigenlijk was het hetzelfde. Kijk, we hadden een gelukje met Robert. Alleen Robert was iedereen sceptisch over. Muren. Ja, want die was lui. En dat is niet zo gebleken dat jaar. Alleen, die had natuurlijk wel de stempel. Zo. Ja, die is op zijn retour en het is niks. En België verdient nou heel veel geld, maar verhuurd worden. En bij AZ was niks. Sparta, NAC spugen ze hem uit, bij wijze van.
Dan hadden we Jacobs, Jamie en Mees. Die kwamen, Mees stond rechtsbuiten bij AZ, Jong AZ. Jamie speelde bij Jong AZ. Die waren toen niet bekend. Dus, en zo zijn er nu ook heel veel spelers die nog niet bekend zijn. Maar die misschien over een jaar wel denk je van wow, maar die zijn goed. Maar wat is dan de truc? Want Jim hebben Om naar spelers te kijken, het recept. zeg maar. Ja, maar om naar spelers te kijken, wat ik eerder zei. Om te kijken naar de potentie wat spelers hebben in een systeem wat wij spelen. Zoals Mees Hoedebakers, die was rechtsbuiten. Die was in de voorbereiding nog niet goed genoeg. Maar we hadden wel het idee, dat wordt onze 6. En die was in de eerste wedstrijd tegen de Graafschap uit in de competitie toen. Werd het al wat beter, maar was het nog niet goed. De derde wedstrijd in de competitie was tegen NAC uit, NAC Breda. Toen speelden wij zo goed. En wij verloren door een corner in de 70e minuut, omdat we voorin nog niet vast genoeg waren. In het aanvalspel, zeg maar, in de laatste fase. Maar zo ga je bezig, zo kijk je naar spelers van wie past op welke positie, want op die positie heb ik deze voorwaarden nodig. En zo zijn wij gewoon begonnen. Wij hebben achterin met 2 oud nummer 6 gespeeld. Erik Schouten was altijd met verdedigend middenvelder, Kelvin McIntosh ook. En Erik had een zware blessure gehad. En Erik had een zware Ziet zonder contract, want dat wie toen hij had nog op proef west bij Jim en toen Klopt. uiteindelijk door het wol, door het net. Maar als en iedereen in hem zou geloven, hadden wij hem niet gehad. Maar is het dan Want geluk, hij had geen jongens? contract. Nee, met Is het Erik ook Schouten iedereen is het zag geen hoe geluk goed hij geweest. was? Want Had hij wel eens anders heen gaan. Ja. onze scout toen, Hans van Dijkhuizen, die was echt lyrisch over Erik Schouten. Alleen hij was geblesseerd geraakt. Dus toen is iedereen hem een beetje vergeten, maar hij niet. Dus ik denk dat als je als scoutingsteam het goed voor elkaar hebt en heel veel spelers bekijkt en heel veel wedstrijden, dan kom je bij spelers die andere clubs niet zien. Omdat Ja, wij gewoon maar, heel veel wedstrijden kijken. Maar Dobby is scout en Henk wil ik altijd. En Jim denk alle jaar, nou ja, ander weet ik net. Maar in elk geval, Jim beiden denk hetzelfde over voetbal. Jim wil een voetballende centrale verdediger. Toch? Het liefst wel, ja. Allebei. Dus ze moeten allebei een beetje voetballen kennen. Ja. Zocht naar Martijn van der Laan, Bijker. Nou, Wielwin. Je kan voetballers op een bepaalde leeftijd nog wel leren verdedigen, maar verdedigers niet meer leren voetballen. ja, en dit centrale verdedigersduo wat er dan nooit zit. Dat vind Volg je ik. het voort. Tolkje het Vot. Bersma, daar wil kan wel als keer van nemen. Maar goed, dat wordt nou dreig, want die had een zware knibbelblessure. Maar dat is wel een voetballer, zo niet zei ze. Ja, maar die had iets net wat ik wel redelijk belangrijk is. En dat is Dat snelheid. is snelheid. Ja, maar de vorige keer zie je dus Sander en dus zeiden ze van, dood twijfelen heel bot, hè? Dat viest eigenlijk van Berst. Maar ja, als hij het bij Ajax net werd hem dan net bij Cambuur. Ik weet zeker dat deze jongen, qua hoe hij over voetbal denkt, dat hij perfect geschikt is voor Cambuur en voor Henk en zijn staf. Denk Denk ik je ook. dat ook? Ja? Ik ben alleen bang dat hij niet fit genoeg is. En je weet ook niet of hij, want daar ben ik niet bij. Je ziet dat hij net niet fit is, zeg maar, of hij last heeft. Of... Hij beweegt kijk net lekker. Nee. En dat kunstgas van Maar Cambuur is ik dat... weet zeker dat hij het voetbalidee compleet snapt. Ja. Als Daarnaast een heb je iemand bespreking is nodig. ook... Ja. Hij weet precies wat hij moet zeggen. Ja, dat Echt geloof ik goede inhoudelijke dingen vertelt hij. Maar dan heb je ook een allemaal backje wel nodig die bijvoorbeeld, als hij links centraal staat, dan heb je een duootje, een linksback, links centraal. Dat moet ook goed zijn. Is het ook niet helemaal, denk ik. Je 3-4-6 moet zo vast zijn. Ja, dat is ook heel Van Kaam, hè, redelijk. Maar ook in het begin natuurlijk vaak met 2 controleurs gespeeld. Eerste de eerste maanden. Ja. En dan met 1 pendelaar. Zo, dat is zo wild allemaal. Dat rennen en die 3-4-6 is vanaf het begin waar niet vast geweest. Ja, dan wordt het al moeilijk. Ja. Wat is nou absolute prioriteit, Ruben? Waarvan het in Hoyt zijn en Lars Lamboy... Nee, eigenlijk die Hoyt, Henk de Jong. Die moet er sowieso komen. Welke positie moet er aan invuld worden? Nou ja, die vindt dat er heel veel moet kunnen komen en dan weer Alle niet 11. twijfelt. En die... Zal ik het zeggen? Nou, Dat is een keeper. Een 3. Je hebt wel een goede rechtsback, vind ik. Eigenlijk 2, als die ene jongen weer fit wordt. Ik weet niet of die Skili. blijft. Kaskili, Vind ik wel een Die jongen. hebben ook die contract. bloot. Ja, die heeft een contract. En eigenlijk moet je een voetballend centraal duo hebben. Die Mercera op 6. Dat vind ik een goeie. Ik weet niet hoe goed hij kan worden. Hij is nog heel jong. Maar hoe die beweegt, zeg maar, is wel een jongen die ook... het is niet een brandweerman Sam, hè, die overal brandjes gaat blussen en overal helpen. Blijft mooi zijn positie spelen. Henk wil snelheid op de buitenkant. Mensen die een actie kunnen maken. Want Van der Water moet eigenlijk...
En die had een Ja, contract. als Van der Water het goed doet bij Zwolle, dan zou het voor hem denk ik een hele mooie optie zijn om daar te blijven. Maar ja, daar kan ik verder niet over zeggen. Ik vind Van der Water nog steeds niet een hele slechte speler. En dat laat hij nu ook zien. Maar het was gewoon niet een goede match, denk Nee, ik. wij rekken de hoopst eigenlijk dat hij misschien wel een plakje vinden kan bij Zwolle. Ja, als die jongen daar zoveel naar zijn plezier, naar zijn zin heeft, wat hij afgelopen week ook in de media zegt, dan is dat toch heel mooi voor... Zo is het. Zo is het. best, hè? Ja, dus eigenlijk, maar we naar je keeper hebben, er moet in je centrale verdediger bij. 2, oké. 2. Die back maar steen blijven. Want dan hebben we Ottersen en zeggen, want Kaskili. Smant die zou dit wel kunnen hoor, trouwens. Dus er moeten 2 bij, omdat je er niet 2 in een seizoen gaat. Je hebt er meer nodig en uiteindelijk kies je een duo, zeg maar. Ja, en dan hopen we alweer dat Milan Smit verkocht wordt. Voor een Daar bedrag, kan weer wel op, ja. voor een bedrag met 6-0. Nou, Ja, dan is iedereen te koop, denk ik, voor 6-0. Maar Milan ook knap hoor. Die staat op links buiten vaak opgesteld. Niet echt zijn positie. Joggetje doelpunten. Veel doelpunten. Ja, maar Ja, dat is wel dat is knap. Maar laten we dan dit moment ongrijpen om de eerste onwinst van Cambuur bekend te maken. Ik zit er al een paar weken over het zeggen, Ruben, van ja, tred je maaien, dat is het moment. Ja. Want er komt een middenvelder uit België. Oh ja, natuurlijk. Aardig wat nam de revue Want die Hyde passeert. is signaleerd bij het WTC. Er is een foto maken met Lars Lamboy. gezien, maar En ik die kom Hyde. erachter en dan krijg ik een ander stuur. Maar ja, soeren. Maar dan moet je toch echt beter naar de foto kijken. Dat heb ik teruggezegd. Ik heb een naar je. Ja? Ik zie nou maar weet ik net uit Holland, maar hij Oh, speelde dat bij is Eupen. Nee, Echt net. nee. Nee, maar het is wel een Belgische voetballer. Ja. Een voetballer uit Maar België. middenvelder. voor mij heeft Henk ook gezegd dat het een Belgische voetballer is. Kevin. Ja. Kevin de Vries van Dordrecht. Nee, maar De Bruyne. kijk, weet je wat het is? Dit zijn gewoon goede spelers. En waar we het net over hadden, je moet spelers zoeken die niet iedereen vanaf weet. En nou, het zegt wel genoeg dat ik nergens een goede naam heb gelezen. Dus dan hebben we of als scouting iets heel goed gedaan. Of het is net een hele goede voetballer. En dat blijkt als hij, stel die jongen zou komen, dan zien we dat dan. Maar ik vind het wel mooi dat niemand... Dat zei Maar hij Ruben, want maar bij Ruben, Cambuur stel je lekt voor, altijd hè. alles uit. ja, Maar zeker. stel je voor hij komt, hè. Zou hij echt, deze jongen, deze onbekende voetballer X, zou die uitgroeien kunnen daar een sensatie in de KKD? Dat denk ik wel, want anders zouden we niet een gesprek met iemand hebben. Ik ben... Nee, maar even zeggen. Dan ga je eigenlijk weer terug naar Mees, Hoedemakers en Ja. Jacobs. Dat was precies hetzelfde verhaal. Want als jij bijvoorbeeld, stel je zou vragen van nou, Mees Hoedemakers zit aan het begin van het seizoen. Wordt dat de revelatie van het seizoen? Dan heb ik gezegd, ja, weet ik ook niet. Ik hoop het wel, maar ik weet het niet. Nee. Maar ik ga ervan uit dat hij het zou kunnen, zeg maar. Ja, Dat- anders ga je niet met de spelers zitten. Nee, Dan, je hoopt dat hij, wat ik zei, je hoopt dat hij een bepaald niveau kan aantikken en dat hij ook echt begrijpt en herkent van hoe er gespeeld moet worden. Maar die eerste wedstrijd, die hoedemakers, met alle respect, helemaal net zo goed. Nee, maar ik heb wel met Kelvin McIntosh en Erik Schouten gezeten. Dan de eerste wedstrijd D2D. Nou, dat was ook niet een heel hoog niveau. Hè? Het is niet zo dat Cambuur moet eigenlijk wel van D2D kunnen winnen. In principe De eerste wel. Was het wedstrijd. een 2-1 of zo? En ja, maar op een gegeven moment ook, dan komt er een lange bal. Want D2D schiet die bal weg. En Kelvin en Schouten, we krijgen een kans tegen omdat we aan het aanvallen zijn. Daar ben ik ook mee bezig dat, ja, Schouten of Kelvin, als jij nou voor je spits gaat staan, dat kan alleen als Schouten achter je zit. Maar ja, als Schouten niet achter je zit, blijf jij achter je spits staan. Bij wijze van, dat is tegen een D2D. Dat zijn dus details. Ik denk van, wow, wacht even. Oké, hier moeten we dus mee bezig. Ja. Er Trouwens, zijn er DTD, zoveel dingen. daar is het ook al heel vaak het zin DTD voetballen. Ja. En vroeger speelde er een jongen die hier, die Keel. Jazeker, Hessel. Hessel. Jazeker. Die scoorde altijd haast. Klopt. En die stiet je Maar die noer. was zo vervelend, jongen. Oh. Die liep op alles. Ja, en die en- was niet moeten krijgen. En wij hadden nou weer traind voor 's ochtends. En ik dacht van, nou, klaar wel. Klaar. En Ja. dan ging je weer. Ja, precies. Ja. En ik weet nog, Robert Loontjes, die stiet heel vaak bij die Hessel. En dacht hij, oh, maar Ja, weet je, ja, die ja. kele Ja. Hessel. En dit werd echt een plaag. Maar die had een bepaalde ziekte. Want hij had ook geen wenkbrauw, had hij. Oké. Ja. Maar hij komt Die wel had heel dus- hut erin. Ja, poeh. Ja, zeker. Ja, zeker. Goed zo, jongens. We zijn eraan toe. Want Henk Jong wil binnen 2 jaar promoveren. Dat regelt zo. Dat zou heel mooi zijn. Ik ben er wel hier ding dat Ik wat mag we nog nou natuurlijk. terugkomen op iets. Oh, Op mijn stelling. Ik mocht erop terugkomen. jazeker. zeg jij. Wat was de stelling? Waar wil je op terugkomen? Over of ik deze functie heb door mijn vader. Ja. Ja, nou, ik heb 9 geantwoord. Kijk, tuurlijk snap ik dat ik wel een kans heb gekregen bij Cambuur omdat mijn vader trainer is. Maar vorig jaar was Henk geen trainer. Dus, en toen ben ik hiervoor gevraagd voor deze functie. Dus toen had hij er echt niks mee te maken. Dus daarom heb ik 9 geantwoord. Keurig. En Nou, daarnaast is het ook nog zo. Tuurlijk is het wel een opening naar Ja, tuurlijk. iets toe. Alleen als jij kwalitatief niet goed genoeg bent. als je niet presteert.
dan zit je houdt er het gewoon net bij. op. En dat is bij Ruben echt serieus waar. Dat is echt een jongen met heel veel talent, ook qua, wat ik zei, qua visie en qua denkwijze. Dus ik zie dat echt wel heel positief tegemoet. Goed Ik zo. moet nog één Nou, ding ophelderen. Want ja, Ruben, de zoon van Henk en Diana. Nou, we kennen Henk natuurlijk. Frieske Finsterhaas net. Maar hij zit hier een urenlang Nederlands te lullen. Wat is de misgang in de opvoeding, Ruben? Nou, dat ging heel goed denk ik op het begin. De eerste 4 jaar heb ik alleen maar Fries gehad. De eerste 4 jaar. Maar ik heb een ook een Nederlandse familie, die woont in IJmuiden. En daar ging ik wel vaak naartoe. Dus ik denk dat ik het gewoon heb overgenomen omdat ik het wel stoer vond. En daarna nooit meer Fries gesproken. Nooit meer Fries daarna. Maar ik versta het prima. Jongens, we zijn daar onder overdenkingen. En daar moeten we net op webrom komen. Ja? En de eerste is van Sandor. Ricky of Anneke Dauma? Zo. Oeh, dan zeg ik toch... dan zeg ik toch Anneke Dauma. Anneke Dauma, goed zo. Dan gaan we naar Andor. Cambuur in de Champions League finale. Ik weet, nee, optie B, nu al. Of die jintje van die mem. Dat laatste natuurlijk. En de laatste is dat voor Ruben. Martijn Kaars of Henk Veerman? Martijn Kaars. Martijn Kaars. En we komen er net op webrom. Na weekend ben we er weer net op een manje, want dan is het Pinkstermanje. Maar bij hege uitzondering ben we dan op de diertje. Ik zou zeggen, graag ontdaan. Dag.